RTV NOF. Zomerradio. Maar morgen om 21 juni om een uur of 20 voor 4 dan hebben we precies de langste dag te pakken. En dan kunnen we, met een beetje geluk had de Sinneskind precies 16 uur en 44 minuten van de Sinne genieten. En de langste rij, is dat alle jaren precies hetzelfde moment om 21 juni, precies hetzelfde tijdstip? Nou, in principe wel. In principe hebben we elke 21 juni de langste dag. Maar het is wel zo dat de langste dag had te krijgen bij de rotatie van de Ierde rond de Sinne. En de rotatie van de Ierde om zijn eigen as. En nou is het zo dat de Ierde eigenlijk een beetje wat tolt. Hij draait net helemaal mooi rug. Dus het is wel zo dat het moment van de langste dag wel elke keer een beetje opscoot. Want ik ben meestal op televisie kennen het zien. Voor mij staat een heel mooi skaalmodel. En ik weet net als er nog wat over uitleggen. Nou, hier in Varus hebben we dus dat noemen we een planetarium. Iedereen kent het planetarium van de IJs Huizingenwol, dat is wat uitgebreider. Wat we hier hebben is alleen nog maar de Sinne en de mannen en de Ierde. Maar onderhand van dit model kist onder andere de langste dag aantonen. Maar ook natuurlijk de mannenvertjustering en de zinnenvertjustering. Ik ken er wel eens even aan draaien. Maar, Ja, dus het is duidelijk inderdaad, meestal die het net televisie aan dat het de Ierde draait en de mannen eromheen giert. Want vertel eens me correct van het interview van, er is dit hier echt nog een mannenvertjustering. Ja, op 28 september dan hebben we nog een mannenvertjustering. En dan scoot dus in principe de mannen zeg maar, tussen de Ierde en de Sinne terug. En wat we dan krijgen is dan blokkeert dus de Sinne zeg maar, het lucht en dan krijg je een mannenvertjustering. En hoe vaak bad dat een mannenvertjustering? Is dat vaak in het dier? Net. De mannenvertjustering kan in principe 2 keer in het dier voorkomen, maar vaak is dat 1 keer in de 2 hier. Oké, dus het is wel even speciaal. Kerst ook iets accent in september. Als het helder is al, dan kunnen we een mannenvertjustering zien. Dan zien we de volle mannen en die wordt dan stadig om die vertjusteren. Dus zoals ik al zei, de Ierde die scoot tussen de Sinne en de mannen terug. En de Ierde die blokkeert het Sinnelucht. En dan krijgen we dus een vertjustering van de mannen. Ja, want alle jaren is het wel zo dat in augustus, heel augustus, wat on sterrenhemel te zien is. Ja, heel augustus dan hebben we de Perseidenzwerm. Ja. En dan draait onze Sinne dus in zijn baan rond de Sinne draait onze Ierde dus terug een stofwolk. Dat achterliggende is toch een komeet. Komeet Swift-Tuttle. En op zeker moment, als wij dus door die stofwolk gaan draaien, dan krijgen we dus dat die fine deeltjes achterliggende door die komeet verbranden in onze atmosfeer. En dan krijgen we een sterrenregen. En dat noemen we de Perseidenzwerm. Ja, dan kerst dus weer volop die weesken gingen litten. Of zij sterren kunnen er alle keer onzin van als een ster valt, kerst in wees. Dan krijg ik met meestal leeuwenwollen. Ja, het heeft bij mij nog nooit lukt, maar wie weet, komt er nog eens een keer. Waar weet, slaagt het je heel augustus om toch geen mensen komen te letten. Dank wel Frederik van die bijdrage over de langste rij. Graag hier. Binnen, op het terras of op de zolderkamer. Zomerradio straalt uit je radio.